Dit programma werd mij mogelijk maken door Showheimer, mijn het fietsspecialist en van Smaak. Vertel ze mij nou. Dat is toch dopest? Hé? En die doop die juist toen echt nog aan een jonkje veel vitje. Hey, jongen Remco. Hey, ik ben bij je, oké? Ik ben bij je, ja? Shh, rustig, oké? De klap is zijn zenuwstelsel onaantast. Ze weten net of dat ooit weer goed komt. Misschien kan de tijd hem redden. In Amerika ben ze al vrij vrij met gentherapie. En dat externe genen is maar het lichaam daarna opbouwen. Doe wilst fietsen? Ik wil vrij wezen. Zeker, jongen. Hoi. Ik sta radicaal hier naartoe, hè? Maar ik ben blij als de keer naar mijn harkaast. Wat wist je? Bouke zei het. Zeker, net langer en liger. Lok mensen maar die naar je En nu hebben we een plan. Zo stel ik leuk vinden. Echt een gouden idee, Boeke. Een DJ. Redden we dat nog? Nee, op een band. Ik ken heel goed in hier. En de entree? €15. Nee, het is best te vallen. €4 en dan cashen bij de consumpties. €2 bij drank. Ik zeg dat we de €1000 wil helden. Jou we dat letter ondernemen of letten we hem op het feest? Ja, maar dat moet volle meer wezen, hè? Kom eens mooi. En die rolstoel. Hoe kunnen Joh, die er... dat zeggen we wel. Kom goed. Eindelijk een echte barbecue, hè, Sieg? Ja. Op het dak? Ja. Doe de bak, baby! Oh jongens, dat is niet normaal dit ding, joh. Oh, ik moet pissen, jongen. Ja, wacht even. Even plank als aan de bak, joh. Plank als aan de bak. Heb je dit niet geleerd? Bliksem, jongen. Mooi toch, hè? Hey, ik doe het net. Hoi! Mooi spul, man. Ja. Mooie vorm, riet goed. Ja, joh, Verslijn Elektrisch. Dus sponsored bij de Royal Netherlands. Belastingvoordeel. Joer? Ah, dit is een ton of zo. Zo, de knijtjes. Op het slag van Kay! Shit. Wat is dat, joh? Jip en Janneke. Dat is van de Sweetie God, toch? Mm. Ja, maar zo. Dat is nog rien, jongen. Jongens, op is Franske. En op een prachtige opbrengst van ons Remco benefietfeest. En op de allereerste overwinning van Captain Slow. En dat is zijn laatste wedstrijd. Is haar in de ploeg online?
Nou, ze net meer voor die hoegen te fietsen, had ze een meer vrije rol. En nu willen ze voor Paulus een beziekje een mooie afscheidswedstrijd van te maken. Juist. Leuk, jong. En binnen zo dus. Ja. Nee, jongen, wacht je maar boek, hè. Hey, hoeveel hebben wij zijn nodig voor Remco? Je hebt zo'n auto. Hey, zie je, wist je hoe lang ik voor dit ding werk ga? Neem eens op werkje. Die handeltjes vandaag. Hey, boeken, er was net zo eenmaal, joh, als een rinsmannenhoes of zo. Jongens, kiet om in broeken. Kunnen we net wat betinken om de opbrengst te verhegen? Ja, misschien kunnen we wel drugsverkeer. Maar net fout. Zo de meter op je lul. Jongens. Jongens, we beginnen hoes. Zullen we in thuis even aanzetten, zeggen? Ik wil echt naar huis staan. Zieger. Oh, het gaat echt supergoed. Merci Shen. Wow. Oh, ik ben zo blij. Nou. Zo. Oh. Sorry. Stop mijn tegen. Nee, even stoppen nou. Tongen we even in eigen molen. Hey, van een keer weer wel. Nou ja, wat ik maar zeggen wil. Je moet de joen vooral flink soepen. Nee, voor de goede zaak. Want de opbrengst van deze jongen gaat naar Remco Heringa. Zoals de meeste van jullie wel weten, die jongen die had een slim ongeluk gehad. Kan net met fietsen. En nou, dat is eigenlijk op zich mooi, want als de slimme fietsen, dat is alleen maar de pinnenlaaien onderwijs. Toch jongens, hè? Ja. Dat moet nog even sparen. Nee, wacht even. Nee, even zonder gekheid. Die jongen die moet wat zitten gaan, want hij moet natuurlijk een dure operatie gaan in Amerika. Dus de opbrengst van deze jongen gaat naar hem. Mooi toch? Ja. Applausje voor hem. En beste vriend van de Waardbrothers, wij kunnen jongen echt soepen. Want wij hebben geen kopman meer om te fietsen. Dus we gaan makje. Hey! Want die jongen daar, die daar staat, die is ophouden met de childraverij. En is dat dom?
Dat is ontzettend dom. De jongen wie de beste van u allen jaar. Hij sterkte mijn kop en schoot op Bob uit. Hij fietste u al jaar in heen. Serieus. En weet je wat weer, jongens? De jongen wie net gelukkig. En als je net gelukkig bent, hè, dan moet je rigoureus het roer omgooien. En dat had die jongen dingen. En als je rigoureus het roer omgooien, als je een droom inlevert voor het echte, ware, pure geluk, hè? Vrede met jezelf. En hij zegt daar heb ik gewoon het allergrootste, allerdiepste respect voor, man. Nee. Dus als ik nou het woord verzet, ja, dan denk ik net meer als eerste om 53-15. Nee, dan denk ik om het verzet waar Stal Beernaast. Zie al die tjustere machten in je lim, jongen. Dus, oh, wacht, ik ga nog wel iets cadeautje, hoor je. Al iets flesje bier. Is voor die. Is voor die, jongen. Alsjeblieft. Laten we één keer proosten op uw nieuwe vrije held. Iemand wat rijden. Yes! Hartstikke mooi. Ik zou zeggen, jonge mensen, die gewoon een mooie bende van. Geef hem er los. Voor Remco natuurlijk, voor Remco. En jemzelf natuurlijk. En let je potblazen door die man hierachter. Mooi dat je hem er bent, jongens. Een groot applaus voor de huisband. Het hoogste nog wel een keesje. Yo. Hey, wat bedoelt het bier? Ik ben je de Bob, hè? Zie dan eens, Bob! Du bent echt het mooiste van me, wat ik ooit in de hele baan jongen. Waar hier? Nee. Ze nemen me echt wel het eerst van de bal. Mag ik zeggen, dat is Piet of zo, jongen? Vaart je nou de maten aan, hè? We keep holding on. We keep holding on. Even if we lost our way home, we keep holding on. But all I know is we won't make it through. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Showheimer, mijn fietsspecialist en van Smaak.